We zijn hier bij Fort Vuren van de Nieuwe Hollandse Waterlinie, gebouwd voor grote oorlogen. Maar oorlogen en gekibbel komt ook op kleine schaal voor. Gewoon thuis. En dat heeft te maken met klankkleuren. Hoe zeg je dingen? Je kunt dingen lief zeggen, je kunt ze boos zeggen. En daar gaat het volgende gedicht over. Het heet ook klankkleuren. Woorden kleuren dagen, vormen mee of tegenwind. Ik hou van jou, kleurt jouw dag, vormt zonder woorden roze wolken. Maar als woorden woorden worden, veranderen zoete zinnen in gitzwart gehaktak. Scherpe kreten, stekelig staccato. Steekwoorden snijden diep in eigen en ander vlees. En nadien bezien we met rode, vormloze ogen de zwarte kant van houden van. Dit gedicht gaat over oorlogen, maar vooral ook over de vlag die wij op 5 mei laten wapperen aan onze huizen. Eensgezinde hoop op vrijheid. Bommen zetten punten halverwege zinnen of misschien zelfs net na het midden van een woord. Ze slaan oorverdovende stiltes in gezinnen en scheuren hoop tot stukjes tranen. Tranen die angstig het asfalt raken. Een regen van stof daalt neer in een schreeuwerige mist. Ergens tussen pijn en puin ligt een lege schoen van een zomaar gestopt verhaal dat eindigde zonder zoen. En ik zag rood, wit, blauw, samen rimpelen in een bries. Alleen vandaag is veel te kort. Span me aan de waslijn van je leven. Droog me steeds opnieuw in de zon. Laat me wapperen in je hart en hopen op en dromen dat. Ik sta hier in Zaltbommel in de Waterstraat voor het voormalig hotel Gottschalk, waar Joodse onderduikers zaten. Hier is een paar jaar geleden de eerste Stolperstein, struikelsteen, gelegd ter nagedachtenis van Joodse mensen, Joodse Nederlanders, in dit geval die naar concentratiekampen werden afgevoerd en in het merendeel van de gevallen nooit meer terugkwamen. Struikelstenen, stolpersteinen. Ik loop over het plavuizel van de oude stad. Bij elke voetstap en elke tred in echo weerkaatst tegen monumentale muren laat ik verleden achter mij. Er is verleden dat is beschreven, maar onbeschrijfelijk blijft. Waar letters en woorden voor eeuwig onmachtig zijn om gevoel te doen weerklinken. Van mensen die verdwenen, opgelost in verstikkende wolken. Individuen in massa vernietigd. De enkeling die ontkwam, gebroken en bestempeld, getekend en geketend. Ik zet mijn schoenen met nadruk op struikelstenen, op stolpersteinen. Raak het fundament van genadeloze historie die ons weergaloos achtervolgt, bij voortduring nagalmt, ook na hen, na mij, na u. Bij de magnolia. Dat in elke vingertop een knop van leven zit, verzin je niet. Je wijst je eigen vingers ieder jaar naar haar. En je verwondert je. Want hoe kan iets dat jaren oud is, zo springlevend zijn? Zo vol in bloei, dat je vanzelf weer zin krijgt in het kussen onder bladeren. Alleen al daarom ga je regelmatig kijken hoe ze in andere seizoenen ademt. Je bestudeert hoe ze dat doet. Iets sparen, iets bewaren. Zo is haar levensloop. Ze wacht zonder kaleidoscoop tot alles plots ontspringt in veelvoud, koestert dat en weet wanneer ze los moet laten. Het gedicht heet Vrijheidsdrang. Beslagen ruiten belemmeren hem het uitzicht naar buiten, waar een rammelend spatbord overstemd wordt door de schaterlach van een kind. Hij zit gevangen op een plek waar hij geen uitdaging vindt. Voor hem een bord,
Een beker melk, brood zonder korst, melk met een vel, dan klinkt de bel. Hij kijkt haar na en neemt een slok, veegt slordig mond en vingers af, ontdekt de blokken op de grond waarmee hij torens bouwt als hij niet vastzit aan dit tuig. Hij zet zich schrap. Het leer trekt als hij zich voorover buigt. Hij draait zijn tenger lijf en rukt zich los. Zo lukt het hem zich te bevrijden en vrolijk langs de poten zijn blokken tegemoet te glijden.